Druk op het ventiel om de band leeg te laten lopen. Gebruik bandenlichters om de buitenband te verwijderen. Plaats de nieuwe binnenband in de buitenband. Pomp de nieuwe binnenband een beetje op om te voorkomen dat deze verdraait voor installatie. Beide zijden van de band moeten worden gecontroleerd. Pomp de binnenband opnieuw een beetje op.